Ik had het goed is, hou je contact bij je ontbijtbezorgservice in Kalm. Ja, hele goede morgen. Goedemorgen. Ik ben eerlijk weg, het is toch lekker frisjes hier, Pieter, in Kalm. Ja. Dus we zullen zien we de warme hoes vinden kennen van de meesten. We hebben dit hier het eerste ontbijt uitreiken hier. Het eerste ontbijt ben terug. Uze bakker Eddy de Jong uit de Westrijn en Dokkum. Gisteren wat we zijn even naar de meesten toe. Ja. En dan is het natuurlijk altijd even afwachten als je thuis bent. Ze vermoeden uiteraard nog niks. Dus dan maakt het extra spannend. Zullen we even bij het hekje langs. En dan even nog een belly. Ik zeur hier in de hoes. We belly hoor. De hond slaat hoor, dat is altijd een goed teken. Ja, dat mag ik bezig met, zou je zeggen. Dat mag er in tussenwijze van je zeggen. En dan wordt het moment suprem natuurlijk. Get de door hier, ja of nee? Je hebt de hond nog steeds. Het is even al wat zien. Meestal met eerst een camera zo'n look, denk ik. Zo'n 18 jaar, heb je dat? Dat zou best kennen natuurlijk. Dus, dat weet je net. En voor sommige mensen dat we vrij betiert natuurlijk. Hè? Dat is weer. Ik heb van alles op achtergrond, maar... Dan net vol actie. Ja, dat komt hopelijk in hoor. Dat is al. Goedemorgen. RTV NOF en Paradise FM. Je schrik je wezenloos. Ah, ik schrik me wezenloos. Nou, dat weer de bedoeling net. Wij komen jou een ontbijt ontbieden. Oh, en waar ga ik dat onder danken? Dat hou je te danken. En je man, want je zit op dit moment, begreep ik, in een beetje een moeilijke tijd. Ja, dat klopt. Ja, valt net altijd bij. Nou, vandaar dat Irma u benaderd had. Om te zeggen van, wij bieden een ontbijtje en deze twee mensen die fietsen gewoon een steuntje in de rug. In deze moeilijke tijd die ze had. Nou, wat lief. Ja, dat is mijn vriendin. Hartstikke mooi. Heel kwaad weten, wat is er precies aan de hand? Ja, mijn man is gewoon heel erg ziek en hij mist al een voet en al deel van de orenvoet en dat doet het dan maar erger. Ja, en dan voor de verzwaringen staan voor alle zwargen dan weer wel heel erg warrig. Dus soms dan kun je even net meer en dan houdt het even op. Gewoon een hele lastige tier. Ik ben deze tier natuurlijk. En dan, liep het op een gegeven moment alles een beetje beter te gaan. Komt er toch weer een terugslag. Extra lastig inderdaad. Nou, vandaar dat Irma zei van, we willen je mijn hart onder de riem steken, omdat je gewoon zo moeilijk gaat. En dat wij een bij jou deel komen om een ontbijtje te bieden. Het is geweldig. Het is geweldig, echt weer. Vind ik heel mooi. Dankjewel, Irma. Nou, Irma, zo verder luisteren. Maakt even een mooie shot en het ontbijt komt helemaal goed.